Mijn naam is Klaske Venema, van kapsalon Papilloot uit Reduzem. Ik kwam in 2009 om de zaak hier uit te nemen. Ik woon er in de kapsalon. We hebben grote klanten uit Reduzem. En we hebben hier alle van het meisken, dus er zijn heel veel meisken te knippen. Nou, het kappersvak is wel iets wat mijn moeder natuurlijk te maken had. Mijn moeder gaat altijd terug. En daardoor geven we dus regelmatig cursussen en workshops. We blijven natuurlijk op de hoogte van alle nieuwste trends. Het is natuurlijk van hanenkammen tot lang hier. She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. De Friese taal is heel belangrijk voor in de kapsalon. Want hier in Reduzem praten denk ik haast de meeste mensen Fries. En als ze het net van thuis uit mooi krijgen, dan leren ze het wel op squallen. Drie dwarpensquallen, we drietalig les doen. Dus ze krijgen het Fries, Nederlands en Engels les. Het is natuurlijk heel belangrijk dat je goed uitdruk kennen. Dat is natuurlijk het mooiste dat je dat in je memmentaal, in het Fries dwang kennen. En als het om het kapsel gaat, is het natuurlijk heel belangrijk. Your gift keeps on giving. What is this I'm feeling? If you wanna leave, I'm with it.